belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Het kan bijna niemand zijn ontgaan. De afgelopen dagen heeft Curaçao bezoek gekregen van de delegatie van de Commissie Binnenlandse Zaken van de Nederlandse Tweede Kamer, het Nederlandse parlement. Ze hebben hier gesprekken gevoerd over de slavernij of de rol die Nederland gespeeld heeft, maar vooral voor de gevolgen van de slavernij voor Curaçao zoals het er nu uitziet. Wat eraan gedaan kan worden. Het was een kennismakingsbezoek met veel organisaties, maar het was ook een studiebezoek waarin veel verteld is over het slavernijverleden. En wij zijn naar de luchthaven gegaan om delegatieleider Kiki Hagen van D66 nog te vragen hoe het is geweest hier op Curaçao. Nou, dat zult u zo zien. Ze vond het een zeer bijzonder bezoek en zei ook dat de herdenking, de Tula-herdenking op 17 augustus voor haar echt een eye-opener was. Hoe het leeft, hoe de geschiedenis van Tula, de geschiedenis van slavernij op Curaçao nog steeds leeft en wat Nederland daarvan kan leren. En we spraken met Sylvana Simons van de partij Bijeen, die het ook een zeer bijzonder bezoek vond en laat weten dat ze in Nederland verder zal gaan met begrip kweken, met uitleggen wat de rol van de slavernij geweest is voor Nederland in de Caribische delen, dus in Curaçao, Bonaire, Aruba, Sint Maarten, Saba, Statia en wat Nederland daar nu nog mee kan doen. Het zijn interessante gesprekken, het is een interessant onderwerp. Kijkt u naar de volgende 2 interviews. Kiki Hagen, leider van de delegatie van de Commissie Binnenlandse Zaken van de Tweede Kamer. Einde van het bezoek aan Curaçao. Hoe kijk je terug op het bezoek? We hebben echt een geweldig bezoek gehad. We zijn heel warm ontvangen hier. We hebben zoveel verschillende mensen gesproken. We hebben bij comité's gesproken. We hebben een ronde over het eiland gedaan om te zien waar de plantages vroeger waren. Het was een hele indrukwekkende reis en het duizelt eigenlijk nog steeds. Maar toch is het een onderwerp, slavernij, de relatie tussen Nederland en Curaçao, of in ieder geval de verwerking van het slavernijverleden. Dat is niet een onderwerp waarvan je denkt van nou, dat is leuk, daar zullen we veel leuke mensen over ontmoeten. Maar dat bleek dus wel zo te zijn. Nou ja, we hebben natuurlijk een gedeelde geschiedenis. En wat we hier doen is het perspectief ophalen juist van Curaçao. We zijn natuurlijk in Suriname geweest en we gaan nog naar Bonaire. Om te horen hoe het hier leeft. En wat we al meekrijgen is dat het hier veel meer onderdeel uitmaakt van het dagelijks bestaan. Waarbij het bij ons vaak zich verhoudt tot plechtigheden of elementen uit onze geschiedenis. Maar niet zoals hier, dat er echt een basis gebouwd wordt op dat verleden. En dan was er natuurlijk de kanslegging bij het monument van Tula. Volgens mij is het niet eerder zo druk geweest. En ik weet niet of dat te maken heeft met jullie komst, maar er is ook wel heel veel aandacht voor. Hoe kijk je terug op die kranslegging, op die herdenking? Ik vond het heel indrukwekkend. Ik vond de speeches heel mooi, maar ook wel politiek. Dus het leeft zeker. Er waren inderdaad heel veel mensen, dus ik vond het goed om te zien. Want ik denk ook dat het belangrijk is, zo'n verzetstrijder. Natuurlijk belangrijk voor de geschiedenis, juist voor het Curaçaose gedeelte. En de manier hoe jullie herdenken, nou daar zou ik wel wat van mee willen nemen naar Nederland. Want het is toch echt een echte wereld van verschil, ja. Leuker? Ja, nou ja, met heel veel muziek. Ja, en met lekker eten werd er uitgedeeld. Het was heel anders. Wel heel erg leuk. Je noemt het zelf al, politieke speeches. Oud-minister-president van de Nederlandse Antillen, Suzy Camelia Reumer, maar ook minister Charles Cooper. Die konden niet nalaten om toch te zeggen van ja, Nederland, jullie hebben ook een taak hierin. We moeten onszelf emanciperen. Er werd om excuses gevraagd, ook daaromheen. Hoe reageer je daarop als leider van de delegatie van de Tweede Kamer? We hebben ze allebei ook nog separaat gesproken. Dus ik denk dat het goed is. We hebben echt de tijd voor elkaar genomen om te horen waarom je dingen ziet zoals je ze ziet. Zij hebben natuurlijk ook al een heel lang verleden hier op het eiland en zien heel veel dingen gebeuren. Dus het is gewoon goed dat je bij elkaar stilstaat. Als delegatie zijn we er nog niet om daar conclusies aan te verbinden. Maar het is wel een perspectief dat we meenemen. Delegatie is niet degene die excuses moet aanbieden. Dat moet in Nederland door de regering gebeuren. Het is goed om dat ook te benadrukken, want veel mensen denken toch van het is een delegatie van het parlement. Maar wat gaat er nu gebeuren als jullie terug zijn in Nederland? We gaan van het hele reis gaan we een reisverslag maken. En er komen dan mogelijk aanbevelingen voor het kabinet uit voort. En dat zal dus niet alleen gaan over wel of niet excuses. En ik denk ook dat wel of niet excuses doet ook geen recht aan waarom wij hier zijn, maar ook niet aan wat we met elkaar kunnen bereiken. Dus ik hoop dat we een beetje wegblijven van wel of niet excuses en vooral kijken naar de toekomst. Kijken naar de toekomst. Jullie gaan advies uitbrengen aan de regering. Moeten die het overnemen of kunnen die ook zeggen, nou bedankt voor het reisverslag en we doen er niks mee?
Ja, je hebt natuurlijk wel verschillende rollen als kabinet en als Kamer. Maar wat wel denk ik goed is dat wij alle gevoelens en alles wat hier leeft, dat we dat in een verslag schrijven. Dat we dat op basis daarvan met elkaar in de Tweede Kamer in debat gaan. En ik denk dat het iets anders is dan dat je extern om adviezen vraagt. Nu hebben we al een vrij grote delegatie van veel verschillende partijen. Dat is een mooi startpunt voor een goed debat. In de politiek of in de media hier werd benadrukt dat het lid van de VVD er niet bij was, de partij van Mark Rutte. Hoe kijk jij daar als partij of als delegatieleider naar? Ja, nou ja, als delegatieleider, iedereen staat natuurlijk vrij om wel of niet mee te gaan. Ik denk dat het een uitstekende manier is om goed te horen wat er leeft en speelt. Dat heb ik ook bij de andere delegatiedeelnemers heb ik het eigenlijk teruggezien. Dat je toch geraakt wordt door mooie verhalen, emotionele verhalen. Dus het is een uitstekende manier om je daarin te verdiepen. Maar het staat uiteraard iedereen vrij om mee te gaan. En de VVD is wel onderdeel van deze delegatie. Dus in Nederland zullen zij weer aansluiten. Sylvanus Sinemons, het werkbezoek van de delegatie, de commissie Binnenlandse Zaken van de Tweede Kamer aan Curaçao is afgelopen. Jullie gaan naar Bonaire toe. Hoe kijk je terug op de afgelopen dagen op Curaçao? Nou, het was fantastisch. Het was fantastisch om nader kennis te maken met de mensen hier. Ten slotte zijn wij allen Nederlanders, of tenminste onderdeel van het Koninkrijk. En dus voel ik me ook erg verbonden. We hebben ontzettend veel indrukken opgedaan. En wat mij heel erg positief verrast heeft, is de betrokkenheid van het Curaçaose volk bij alles dat zich in Nederland afspeelt, maar ook tussen onze landen afspeelt. En waaruit bleek dat? Nou ja, ik denk natuurlijk terug aan de Tula-herdenking. Ja. De emotie, de passie die ik daar gevoeld heb, is onbeschrijfelijk. Ik weet niet of het kwam door het bezoek van de delegatie, maar er is meer aandacht de laatste tijd aan Tula-herdenking, aan de erfenis van slavernij. Het was heel druk. Dat maakte het echt een emotionele bijeenkomst eigenlijk, als je het zo bekijkt. Als ik naar jou persoonlijk kijk, maar ook naar het partijprogramma van Bijeen, hebben jullie heel veel met het Koninkrijk, met Curaçao, met de andere landen binnen het Koninkrijk in het Caribisch gebied. Was het voor jou anders dan voor de andere delegatieleden, denk je, om dit mee te maken? Ik kan niet namens hen spreken, maar ik denk het wel. Er is een emotionele connectie. Die is natuurlijk, die valt eigenlijk zich bijna niet te verklaren. Het is voor Bijeen altijd belangrijk geweest om juist de stemmen te vertegenwoordigen die in het Nederlands parlement onderbelicht blijven. En daar maakt het volk van Curaçao natuurlijk deel van uit. Voor mij persoonlijk moet ik zeggen dat ik overweldigd ben door de liefde, de support, de waardering voor het werk dat Bijeen doet. Ik voel me bijna geneigd om te zeggen, wij moeten hier ook een dependance openen. Want ik zat eraan te denken, ja, want als er één partij leeft, is het Bijeen wel op Curaçao. Ja, en ik heb dat nu mogen voelen, dus ik neem dat mee terug en ga dat zeker ook binnen het partijbestuur bespreken. Wat vind je van de speeches? Daar werd kritisch naar Nederland gekeken. Er werd ook gevraagd om excuses. Daar moeten we niet te lang meer mee wachten. Jij zit met Bijeen niet in het kabinet, je bent oppositielid. Hoe kijk je daar tegenaan? Ik voel me verbonden met de sentimenten die hier leven. Ik denk dat we een point of no return hebben bereikt. Excuses zullen moeten gemaakt worden. Voor mij als beginpunt van het ontwikkelen van die gelijkwaardige relatie waar zoveel behoefte aan is, van beide zijden. Dus om een voorbeeld te geven, ik heb een aantal maanden geleden in Nederland een motie ingediend die vraagt om bijvoorbeeld Tula ook een plek te geven in het Nederlands curriculum. Daar was toen nog niet iedereen enthousiast over. Ik ben er heilig van overtuigd dat we een aantal partijen na dit bezoek wel mee gaan krijgen. Omdat het gaat om die uitwisseling, daar waar we gezamenlijkheid hebben. De geschiedenis van Curaçao is ook onderdeel van de geschiedenis van Nederland en vice versa. Dus ik kan zeggen dat ik in dat opzicht mij schaar bij de sentimenten hier van het Curaçaose volk. Dat is mooi, want ja, dat weet je beter dan ik. Het verzoek om ook Tula te erkennen en niet meer als een misdadiger in Nederland op papier te zetten, kreeg niet voldoende stemmen. Maar dit heeft wel bij de andere partijen, denk je, ook meer meer kennis van de situatie gebracht. Absoluut, meer kennis, meer begrip voor het wederzijdse karakter. Wij waren hiervoor in Suriname. Ook daar is sprake van een noodzakelijke rehabilitatie van verzetshelden. Boni bijvoorbeeld. Ja. Dus wat mij betreft gaan we dat concreet maken in Nederland. Dus wat jou betreft horen we nog ook meer hierover als je dadelijk terug in Nederland bent. Daar kun je op rekenen. Dankjewel. Dankjewel. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.